In economisch opzicht zijn de verwachtingen voor 2024 niet bepaald hoopgevend. De economie komt stil te liggen, er komt een recessie aan, de inflatie die zal hoog blijven, de rentestanden zullen misschien ietsjes dalen, maar de investeringsbereidheid van bedrijven die zullen ook niet overlopen. En daarnaast is het consumentenvertrouwen ook nog steeds erg laag. Het is begrijpelijk dat bedrijven naastig op zoek zijn naar meer winst, naar betere resultaten. Maar wat moet je gaan doen? Transavia heeft juist bekendgemaakt dat er geld gevraagd gaat worden voor koffers. Dus de koffers die u mee wilt nemen in het vliegtuig, daarvoor moet u gaan betalen. Zoals ook vaak al bij Amerikaanse maatschappijen gebeurt. We weten ook nog de tijd dat we gratis eten aan boord kregen. Dat was al enkele tientallen jaren afgeschaft, onder andere bij de KLM. En nu kun je eten gaan kopen aan boord. Bingo. En daarnaast zien we ook dat je reserveringskosten moet gaan betalen. Of priority boarding kunt krijgen. Ook daarvoor moet je gaan betalen. Ik vraag me trouwens wel af of het allemaal de moeite waard is voor Transavia. De opbrengst is maximaal 240 miljoen die ze hiermee binnenhalen. Maar wat is het sentiment van de consument die weer meer moet gaan betalen voor de vliegtickets? Maar ik zie dat er nog meer aankomt. Bij Qatar Airlines moet je gaan betalen voor de stoel van je voorkeur. En als je dat niet wilt, dan word je ergens in een vliegtuig geplaatst. Los van je familie of los van je geliefde, zij bepalen het wel. En als je toch naast elkaar wil gaan zitten, dan kunt u toch soms wel 10% van de vliegticketprijs extra gaan betalen. Maar dat zien we overal eigenlijk wel, op het ogenblik in het zakenleven. Hotels en restaurants die gaan vragen dat u vooruitbetaalt voor een bepaalde reservering. Of het de reserveringskosten gaat betalen. Ik zie er ook dit jaar wel van komen dat webwinkels hun verzendkosten gaan doorberekenen. Of de limiet voor gratis verzending gaan verhogen. Ook daarmee zijn ze in staat om de kosten te drukken. Dus vooral in 2024 komt er aan om creatief te worden. Om te kijken hoe je nog meer of nog beter geld kunt halen uit de markt. We spraken het afgelopen jaar over krimpinflatie. Minder producten voor hetzelfde geld. Maar misschien moeten we rustig gaan nadenken wat er nog meer mogelijk is. Loyaliteitssystemen waar men zich op moet abonneren. Of andere dingen. Ik denk juist nu dat ondernemerschap een beroep gaat doen op creativiteit. Anders doen. Beter inspelen op wat consumenten willen. En ook beter begrijpen waar consumenten wel voor willen gaan betalen. En niet voor willen gaan betalen. Zodat de ondernemerschap toch leuk blijft in 2024. Ik wens u veel succes.